jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ja, maar Joe komt misschien wel bij me uit van huis. Als het mij van haar neemt. Oh, ik had er zo'n zin hoor. Doe ik, Romke? Maar gauw Sjen. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Uit van huis. Tomke, Romke en Janne-Joe watchen op een glitsbaan. Wat haar ze een willen. Tomke! Oh, Tomke, het is al laat. Janne-Joe met naar huis. Ik wil niet naar huis. Ik wil vannacht bij die uit van huis komen, Tomke. Oh, mij dat, Cornelia? Maar Janne-Joe vannacht bij u sliepen? Ja, van mij maar het wel, Tomke. Yes! Oh, yes. Maar ik moet het eerst wel naar Heid en Mem vragen. Oh. Oh ja. Cornelia belt de mem van Janne-Joe op. Ja, mij Cornelia. Mij Janne-Joe vannacht bij u uit van huis komen? Oh, maar ze eerst haar nachtpon opheljen. Dat is goed. Janne-Joe draaft naar huis daar. Ze komt waarom met een kofferke. Wat zit er in die koffer, Janne-Joe? Ik weet het al. Een lekkere bonke van mij. Daar ben ik gek op. Nee, Romke. Geen bonken, ja? Heel wat oors. Zomaar. Janne-Joe doet de koffer open. Ze laat zien wat erin zit. Mijn nachtpon. En dit is Flapke, mijn koesersknien. Die mij ook uit van huis bij die, Tomke. Oh, leuk. En een boekoerenhoen. Als je mijn bed gaat, lees ik daar een verhaal uit voor. Ja, een verhaal. Maar je bent nou al op bed, Cornelia? Ja. Nee, eerst een stuk bal eten. En Romke krijgt hoenenbrokken. En dan maaien ze nog heel even televisie zien. Op bed, Tomke en Janne-Joe. Ja. Het is tijd om te sliepen. Maar koud de badkamer in. Tomke en Janne-Joe loeken de kleren uit. Tomke doet de pyjama aan, Janne-Joe de nachtpon. Ik moet nog tosk poetsen. Ik. Zullen we het gelijk doen, Janne-Joe? Ben je hem haast klaar? Waar met er man uit huiske? Nee, ik. Wel, tagaliek dat gaat net. Eerst Janne-Joe dan maar. Eindelijks lezen ze op bed. Cornelia pakt het boek van Janne-Joe en leest een verhaal voor. Janne-Joe in het ene bed en Tomke in het oren. Zo. Nou, en nou maar gauw sliepen, ja? Ze jouwt Janne-Joe een tuut. Ze jouwt Tomke een tuut. Ik wil ook bij Tomke en Janne-Joe sliepen, Cornelia. Ik wil ook uit van huis bij Tomke. Oh, kom maar, Romke. Toen sliepst in die eigen koer, ja? Nou, lekker koesen, Janne-Joe en Tomke. Lekker koesen. Wat rusten. En dan gaat het licht uit. Het is nacht. Janne-Joe, Tomke en Cornelia sliepen. Romke net. Hij draait maar in zijn koer om. Janne-Joe is bij Tomke uit van huis en ik net. En zij maar bij Tomke sliepen en ik net. Romke wipt uit zijn koer. Trip, trip, trippe, trip door de hoenenpoten op een vlier. Ik ga stiekem toch bij Tomke en Janne-Joe. Ik ga met Tomke uit van huis. Romke sloept bij de trap omheen. Klokkig. De deur van Tomke zijn kamer stiet open. Recien. Daar is het bed van Tomke. En daar van Janne-Joe. Bij waar ik sliepen. Bij
Jannejoe. Romke springt op het bed van Jannejoe. Als ze nog maar net wekker wordt. Voorzichtig kroept er mij de kop onder het dekbed. Alleen is zijn kont en stut stekken er nog uit. Wat is dit lekker warm. Wat ben ik sloeg. Romke sliept. Hij dreamt dat er een lekkere grutte bonke had. Hij is blij met die bonke. Hij zwaait met zijn stut heen en weer. Heen en weer. Shin de noos van Jannejoe. Wat kriebelt daar in mijn noos? Jannejoe viel aan haar gezicht. Hé? Er giet wat heen en weer. Het is warm en het is zacht. Tomke, help. Ik ben bang. Waarom maken ze het om mij wekker, Jannejoe? Er zit wat in mijn bed, Tomke. Het kriebelt om mijn noos. Tomke knipt het jocht aan. Jannejoe zit jocht doorheen op het bed. Ze wiest naar het dekbed. Daar is het. Oh, Jannejoe. Ik zie het al. Dat is het kontje van Romke. Is hij stut? En wat gaat ze helemaal leven midden in de nacht? Ik is aan het sliepen hier. Hè? Daar is Cornelia Ekkel. Wat is je te gaan? Romke zit op mijn bed en nu ben ik bang. Foei, Romke. Waarom sliep je net in een koer? Nou, ik wil echt uit van huis bij Tomke. Krijg dat Jannejoe. Ik ben er nooit uit van huis geweest. Oh. Hoe zit dit nou weer aan? Jannejoe is bang en Romke wil ik. Ha, ik weet al wat. Wij komen al hebben uit van huis, Tomke. Het is nacht. De moanne skint op Tomke zijn bed. En daar lezen ze kreers op een rietje. Cornelia, Tomke, Jannejoe en Romke. En het kontje van Romke, die lijkt nou onder het dekbed. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Sunsjes. Nee, doe het goed. Hast du een geheimke, flüstert in mijn eer. Doch het heel sunsjes, dan vertel ik het wel aan Beers. Ja. Pier en Marieke ben weer bij Paken. Nou en je weten we, als die op zijn praatstoel zit, dan komen er sterke verhalen los. Dit keer gaat het door een fox en zijn hier. Romke, die hok is klaar. Oh! Blauwe Romke. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi.
Een fox verliest zijn hierwol. Pake? Pake wordt heel tijd een beetje keeler, hè? Ja, Vanke. Ik had het kilk net zo volle hier meer roer. Maar, je moest maar denken... Een oud fox verliest zijn hierwol. Maar zijn streken net. Zij is maar correct, jongen. Maar Pake, waarom zit ze dat eens? Een fox verliest zijn hierwol, maar zijn streken net. Omdat een fox nooit vertrouwen kent. Oh. Het is en blijft een grote dogeniet hoe ouder ik word. En er komt me toevallig ook nog een verhaal in het zin. Hoe dat hier van de fox. Ja, toevallig. Oh, Pake, vertel. Toe, nou wel wat jerk. Ja, maar het is best een akelig verhaal. Dat jouwt niet. Dat zei Paken de vorige keer ook al. Nou, doe dan maar weg. Jim zin. Zat ik al zei, het gaat door de fox. Hoe Rijn, zou we het er ook wel neemt. Rijn hier op een keer een hele nacht omjachten. En doet er maar eens betiet op hoe zo'n soer weer zo wurg dat er de kop er net meer goed bij hier. Hij zegt amper wat te roen. Maar het vel haast oer de egen volgen er een knienepaadje naar de ranen van een bosk. Die naks, hier een struipers, daar krijgt een paar strikken zet. Struipers? Wat binnen dat? Meesken die het stiekem op knien jaaien. Net mijn geweer, maar mijn strik. Een soort stroep van scherpe triert. Als een knien daar met de kop inkomt, dan smoort er. Wat gemeen. Ja, dat is ik zo. Dat is het ook. Maar ja, de meesten winnen jet iets eren en als ze dan een knientje te pakken krijgen, ja, dan hieren ze een stukje vlees. Lang lien, waar er een bult te struipt. Goed. Die struipers hier een string zet. En doe Pake. Ja, doe rekken de fox daarin vast. In zijn knienenstrik, omdat er net goed uitzag. Daar ziet er. Hij kon voor nog achteruit. Als er task worden, zou er hem zelf smoren. Dat heer wel terug. Dat hij blauw eerst maar zitten wat er ziet. Maar hij viel hem lang net noffelijk. Als de struipers komen, Dochter, dan ging ik erom. Want al ben ik in knien, ze meid ze mij lekker goed deel om mijn vel. de fox hier net jeder sa in een piepzak zitten. En doe? Toen kwam er een knie aan hippen. Die zegt de fox zitten en Oei. zo er mij een gruttebaag omheen, want ze winnen geen vreun. Nee. Maar de fox piepen sa benauwd en hij zegt er sa ongelukkig uit dat de knie blauw even steen. En toen zei de fox in de knie: Knientje, zoest u mij ik helpen kunnen? Doe is die tree misschien wel stikken krijgen, want doe haar scherpe tosken. Maar de knie skot hollen en zei: Amahula. Als ik die kopertier terugbied, dan frest al mij op. Nee, ik beloof het die. Dat toch ik net. De knie kreeg een begrutsje met de fox die te stroep sa nauw om mijn hals hier. Oeh. Zwast het? De dorst me niet? De fox stiek een voorpoort omheeg en zwadde: Eerlijk weer, op mijn erewoord. Oh. Doe dwarde de knie dichterbij te komen en begon voorzichtig om een kopertrier te haffelen. Het weer nog een heel gedoch, maar hij haffelde krekt zo lang terug ont de trier lossprong. De fox skodde even met de kop en toen pakte de knie in de nekken. Hij hier zo lang vastzitten dat er nou wel zin om wat hier. Oh, wat gemeen. Ja, Vanke, de fox die saberen dat er lilk weer en zei ze in de knie: Doe bist echt een grutte smeerlap. Au, hoe dat zo? Master Sjen, hoe volle hier als mij er bij de hals uit squat haast? De knie begon benauwd te piepjen. Ja, maar de koeik die het ontwaan. Ik moest die trier terugbieden en al dat hier zit ervoor. Auw. Maar Sarah hier het net hoort. Nou hak je er een keel plak. En doe? Doe, vreet er hem op.
Oh, Erem Knientje. Oh. Ja, Vanke, ik heer die waskogen. Dit weer een akelig verhaal. Maar orenknien leren ervan. Want die hien dit hele drama van een afstand besjoen. En die zijn, nou weten we dan voor goed en voor altijd, kerst hem nooit vertrouwen. Een fox verliest zijn hier wel, maar zijn streken net. En had Paken ek nog streken? Reken niet maar. Nou hoi. Hoi, Paken. Nou hoi. Ja. Het speeltje. Ik liet me los. Ik tel altijd tot 3 als ik dat doe. 1, 2, 3. Ik weet een spannend speeltje. Ik verstop je liedje pop. Dan tel ik omdraaien, dan zie ik er zo mee op. Ja. Irma, ik weet een spannend speeltje. Dat is mooi. Ik weet een spannend spultje, een spultje, een spultje. Ik weet een spannend spultje, ik verstap je liedse pop. Dan telst een draaien. 1, 2, 3. Dan telst een draaien en zieke sto haar op. Een spultje, een spultje. Ik weet een spannend spultje, do verstappers liet ze pop. Dan tel ik omdraaien. 1, 2, 3. Dan tel ik omdraaien en zie je ik haar op. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.